4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De provincie schrast een flink aantal onrendabele busritten, vooral moa's betiet en jongsled. Van de bestaande busdienstregeling bleef maar 70% door. Het busverkeer in het noorden, het zuidwesten, in Ljouwert en op Schiermonnikoog moet op een nij onbestegen worden. Nou wordt dat dient door de vervierders Connection en Arriva. Het provinciebestuur hoopt wel dat de inschrijvers op de nijconcessies zelfs nog maar een royaal rondbod komen. In dat geval maakt ze meer kans om de concessie te krijgen. Maar het moet wel uitkennen. Het zou kennen dat er ritten gekrast worden, maar dat ben ik ritten werd nou ik kwalijk in de bus. Jo ken die bus, horen mensen die bus niet rijden. Ja, daar binnen op het moment een tien dat er niet in zit. En wat wij willen is dat het hier 4 is op die plakken waar er verlet van is. En net dat alleen nog maar lucht vervierd wordt in de bus, maar dat er mensen kunnen inzetten zo vol als mogelijk. De nieuwe verviersregeling gaat eind 2012 in. Geert Arend Roda bloot bij Sportclub Heerenveen. De trein van de Heerige middenvelder stier in de belangstelling van het Belgische Standaard Luik. Maar het gaat net terug. Dat is correct bekendmaken op de website van Heerenveen. Roda en Standaard Luik koen net daar overeenstemming komen, zou we het melden. De enigste Fries in de selectie van Ron Jans bloot dus het komend seizoen gewoon bij zijn eigen club spelen. De verhouding met trainer Jans liek het nou hersteld. Roda speelt het oude seizoen tussentijds bij Excelsior, omdat hij frustreerd weer over het feit dat hij bij Heerenveen geen basisplek kreeg. 23 van de 29 kerken die in beheer binnen bij de stichting Oude Frieske Kerken kunnen opknapt worden. De stichting heeft ervaar van verschillende fondsen geld krijgen. De stichting zwaargt al meer dan 20 jaar voor het behoud van oude monumentale kerken in Friesland, die binnen heegnedig taal een opknapbeurt. Maar het geld van fondsen, liek als de Ottoma Kingma Stichting en Rijksgeld, kan het grootste pad van die kerkengebouwen nou ompakt worden. Na december zal de bouwkundige ondergang met een stuk als 4 kerken die dit jaar nog ompakt worden zullen. En in elk geval van de kerken van Blessem is duidelijk dat dat barre zal. En ook de kerken van Lichtaan stiert heeg op een list, om bouwkundige redenen. Voor de restauratie van de Orenkerken worden nog fondsen zocht. Het net eermerken van de skiep van biologische boeren Henk Bransma van Bolzert en Tom de Groot van Grauw is strafbaar. Dat had het gerechtshof in Ljouwert in een hege beroepszaak zien bij de Mali zijn. Toch krijgen ze geen straf. Het hof vindt een straf net terecht omdat de boeren de zaak uit principiële overweging zonder rechtervallen hebben. Maar dat het de behandeling van de zaak te lang worden. De oorspronkelijke uitspraak van de rechtbank wie al in 2007. Ik doe kregen ze geen straf. ProRail steekt €100.000 in het verbetering van de veiligers op het treinstation van Ljouwert. Uit onderzoek doch blikken dat 80% van de reizigers hem daar bij Tjuster net veilig viel. Uit ophing van nieuwe verlichting wil ProRail dat verbeteren. Ik zal de bestrating ompakt worden en komt er een groot kunstwerk te hingen. Alles moet in oktober klaar wezen. Zwembad De Frosk op de Westereen bloot toch iepen. Dat heeft de gemeente van Dantemedeel justerjoen unaniem besletten. Voor de Rietsgeerkomsten waard er ook nog actie viert. 200 inwoners van de Westereen wienen met bussen naar het gemeentehuis in Damwoud komen. Vanwege bezuinigings driegen de sluiting van de Frosk. Dat zorgen voor een soort verzet in het dorp. Wie kennen uw zwembad net missen? In het bad komen mensen van alle leeftijden. Het zwembad had een grote, sportieve, maar ook een belangrijke sociale functie. Dantemadiel verkeert het zwembad nu voor 8 ton onder Kone-groep. Het bedrijf had Tasson de Frosk in elk geval 10 jaar lang iepen te houden. De 4 vrienden die het voor het goede doel de Alversterrentocht zwommen hebben, ben vanmiddag finished bij de Bonken in Ljouwert. Sneun gingen de zwemmers van start voor 200 kilometer langs de Alversterren. In estafettevorm hadden Mali een stuk zwommen. De laatste 400 meter kregen het viertal stiepen van 50 maïszwemmers. Arts Alversterrenvoorzitter Kroes, helemaal burgemeester Kronen van Ljouwert, de zwemmers bij de Bonken in. Dit is leuk, we doen het net weer, maar ik heb net graag missen wilt. Bij de actie had het viertal nu al €4.000 ophellen voor de stichting Doe een Wens. Het waren er nog. Toen en vannacht zakte de temperatuur naar 12 graden, er binnen opklarings. Morgen een soort zinnen, het bloot vrijwel overal droeg en het werd een gratis joggentje. Er zit een matige ontkrachtige noordenwind. En het zag weer deze kwartierjoet. Dadelijk is je naar Heer en de vlier is van Jim. Ik meld me maar meer Fries Nijs. Haast om 6 uur.